Ik heb je verteld dat er maar één opinie is. A opinião ita den palavra de Deus. En die opinie staat geschreven in het woord van God. Den 1 Coríntios 1:10. In 1 Korintiërs 1:10 Ita bisa nos pa nos ting emesum, zegt het ons om pa nos dezelfde, papia emesum kos, dat we hetzelfde pa nos spreken, pensa emesum dat we kos, hetzelfde denken, pa nos noting division dat er geen scheiding is anto en pa nos ting emesum opinião. dat we eensgezind zijn. Nós está papiando de mes tópico. We hebben het over hetzelfde onderwerp. Lucas 2, versículo 35. Lucas 12, vers 35. Nós meses in lampi dan sendi We moeten onze lampen e heb nan faha. en onze lendenen omgord. Eta bisa mira pa boso heb ta faha e pa boso lampi nan ta sendi. E sei a maneira homber nan kuta guarda riba nan chão pa e ora que chão volve di e fiesta e casamento e a bimbati nan po habri pe mesora. A worting yen kos kuta strobau pa bota preparar. En nou zijn er een heleboel dingen die je verhinderen om voorbereid te Mas o zijn. mensagem tá simples. Want de boodschap is simpel. Seja preparar. Wees bereid. Nós meses tá preparar todo momento. We moeten ten alle tijden voorbereid zijn. Amen. Passou de hora para outro, Want op elk moment, eta bem. dan komt hij. Anta hora é bem, En wanneer hij komt, nós meses por abrir para drenta. moeten wij kunnen open doen zodat hij binnenkomt. Quem tá bem? Wie komt dan? Me pergunta tá para quem tá bem? Is mijn vraag aan u. Wie komt? Jesus tá bem. Jezus komt. Eta bem busca pueblo Hij komt een volk halen. santo, Heilig, limpi, rein, sem mancha, zonder sem vlek, ploi. zonder rimpel. Armenta, no Vanochtend, qual me que para pecu, tá 3 pontos. hetgeen ik met je wil bespreken zijn 3 punten. Kuta strobanos, Die ons verhinderen patakla. om klaar te zijn. Kuta strobanos, Die ons verhinderen para nós tá preparar. dat wij voorbereid zijn. E primeiro ponto comigo papi tá Het eerste punt dat ik wil bespreken excusa. zijn excuses, smoesjes. Quem conheceu ainda que sempre tem smoesje para algo? Wie kent iemand die altijd wel een smoesje heeft? Sempre tem excuus. Die heeft altijd wel een excuus. Tu hoort tem excuus. Hij heeft elk moment wel een excuus. Você quem da tata de excuus? Weet je wie de vader van excuus is? Satanás. Satan. Satanás da tata de mentira. Satan is de vader van de leugenaars. E se você gente que constantemente bote excusa, En als je iemand bent die continu het steeds weer een excuus hebt, sempre tem paquico que vino por. altijd een reden waarom je niet kan. Paquimi no por viva santo. Waarom ik niet heilig kan leven. Paquimi no por viva limpi. Waarom ik niet rein kan leven. Paquimi no por cana de caminho de Deus. Waarom ik niet in de wegen Gods kan Paquico wandelen. me gusta para a igreja. Waarom ik er niet van hou om naar de kerk te gaan. Paquimi me gusta ler mijn Bijbel. Waarom ik er niet van hou om mijn Bijbel te Of lezen. paquico me no por ler mijn Bijbel. Of waarom ik mijn Bijbel niet kan lezen. Paquico sempre tem paquico. Er is altijd weer een waarom. Bom, não conhece ainda assim, né? Ken je niemand die zo is? Of tá bom mesmo assim, né? Of ben je zelf zo? Pastor, nós temos que fazer self-check. Want vandaag moeten wij onszelf onderzoeken. Ora, botem excusa para tudo coisa. Wanneer je excuses hebt voor alles, Botem ainda que não é responsável para nada que passa. dan ben je iemand die geen verantwoordelijkheid neemt voor niets wat er gebeurt. Ba cai fefe. Je bent uit het geloof gestapt of gevallen, Passou é pastor. omdat de Só eu que tenho voorganger... nunca, não? Heb je dat nooit wel eens gehoord? Não, pastor, me também missa mais. Want ik ga niet meer naar de kerk. Pastor, é román. Want die broeder of zuster, Me também divorciar. ik ga scheiden. Pastor, é mulher. Omdat die vrouw, Não contava. het is nooit jouw schuld. Sempre tem palavra para contradizer. Er is altijd wel weer een woord voor Nós também tegenstrijd. passou pelo hier, We gaan er heel snel doorheen. Sempre, ainda com excusa, sempre tem palavra contrária. Iemand die excuses heeft, heeft altijd een tegenstelling. Entra dentro da igreja, Die komt de kerk binnen. e usher com toda sua amabilidade e seu amor. De usher met alle vriendelijkheid Tapi en zijn se duxe, liefde. don't venir de casa de Deus, vou sinta aqui não. En zegt, schat, welkom in het huis van God. Je kunt hier gaan zitten. Ainda sinta não. Die wil niet daar Quem zitten. botanto, tá, bota bisar, mas não me te sinta. Ben je dan gek? Jij gaat me vertellen waar ik moet zitten? Sempre te contrário. Altijd in de contramine.
atiende ku pa motivo ku nanolaga ng sinta kami na ke. Er zijn mensen vanwege het feit dat ze niet hebben kunnen stop. zitten waar ze willen zitten. Na stop sirvi Dios. Ze zijn opgehouden met God te Que me dienen. estul tama importante ku Dios. Dus die stoel was nog belangrijker dan God. No stari, Wij lachen, pero ta sine constantati ora. maar zo gaan de dingen soms. Que me hende ku excusa, Dus mensen met nunca tanang falta. excuses, het is nooit hun schuld. Sempre na yung opinion otro Ze febo. hebben altijd een andere mening dan de En jouwe. hier in Nederland is het nog erger. Ja, que não lá anda mais Er pior. is een geest die hier, dat geest heerst hier. Tem espírito De aqui naam na van Ancuta. die geest is, ik heb mijn eigen mening. Nome de espírito tá me tem mesmo opinião. Iedereen heeft zijn eigen mening. Turene tem na mesma opinião. Iedereen weet het beter. Turene samion. Iedereen heeft een opinie of een mening over iets of wat dan ook. Turene tem opinião of opinião de algo. Ta un opinion ting Er is Romana. maar één mening. Het is gebieden in 1 Corinthians 1:10. Het staat geschreven in 1 Corinthians 1:10. Als oro bin kasi Dios, no? Wanneer je naar het huis van God E komt, kos na mes het gebieden in Bijbel zie. moeten de dingen wel geschreven staan in de Bijbel. Als je nota versje ku verhaaltje ku psychologie met contabel. Want anders vertel ik je een vers, een verhaaltje of een psychologie. Maar bisabo un opinion ting. Ik heb je verteld dat er maar één opinie Ante is. opinion het dingen palabra di Dios. En die opinie staat denk- geschreven in het woord van God. In 1 Corinthians 1:10. In 1 Corinthians Eta 1:10 bisa nos panos ting emesum. zegt het ons om Panos dezelfde, papia emesum kos. dat we hetzelfde Panos spreken, pensa mesum dat we kos. hetzelfde denken, Panos noting division. dat er geen scheiding is Anto en panos ting emesum opinion. dat we eensgezind zijn. Você anda compreender? Begrijpen het Que jullie menos het? tinko por na emes kos e ku Bijbel ta papel ku nos DJ, pero única maneira para nos seguir nanto oros ler Bijbel. We moeten dat hetgeen bereiken waar de Bijbel het over heeft, maar de enige manier om daar te komen is door het woord van God te Que men si lezen. bonota ler Bijbel, Dus als je het woord niet leest, bonota yeginang. dan kom je daar niet. Excuse te kana com mentira. Excuus wandelt samen met leugen. Sempre. Oro entra de Altijd. excusa, Altijd wanneer mensen excuses eta hebben, ganha. dan liegt hij. E não ajuda, e tinko ganha. Kan niet helpen, die moet Mas a liegen. dado momento não tem motivo para botar excusa mais. Want op een gegeven moment is er ook geen reden meer om excuses te hebben. Shona, nós temos que decidir de excuse. Mensen, we moeten afdoen met excuses. Hende ku ta tem hopi excuse, Mensen met veel excuses, não ta perdona. die vergeven niet. Não tem problema com perdão. Ze hebben problemen met vergeven. Não tem problema com ressentimento. Ze hebben problemen met wrok. Kita ressentimento. Wat is wrok? Ora, ainda se algo, Als iemand je iets heeft aangedaan então bota que da corda cos, que da corda cos, En que je da corda cos, blijft que da corda eraan cos, que da denken. corda cos, que da corda cos. je blijft eraan denken, bono steeds polubide. weer. En je kunt het maar niet Mas que vergeten. passa bono por lubide. Wat er ook gebeurt, je kunt het maar niet vergeten. Eu tenho que guardar livrar de ressentimento. Je moet vrijgezet worden van wrok. Semana passada nós falamos de Joseph. Vorige week hadden we het over Jozef. Gênesis 37 e 39, nós vamos ler completo, você anda corda? Genesis 37 en 39 hadden we volledig gelezen. Hadden jullie... Minuto vai ler se awa que trobe, Ik ga dit nu niet nog een keer mas lezen, só tem continuação eta. want het is een vervolg. Bota corda Joseph kiko passa com ele? Kan je nog herinneren wat er met Jozef was gebeurd? Surumanang abente den pos. Zijn broeders hadden hem in de put gegooid. Na bende, Ze hadden hem verkocht. na rebende. Ze hadden hem opnieuw verkocht. Ela vai den cas. Ze Die is- Potifar. Hij was in het huis van Potifar gegaan. Na mande prisão. Ze hadden hem in de gevangenis gezet. Ora ela ajuda na den prisão. Toen hij hun had geholpen in de Na gevangenis, lubidari baje. hadden ze hem vergeten. Bota tem quanto coisa passa com rende só? Hoor je hoeveel dingen maar één persoon is overkomen? Suficiente coisa para me tem rabia riba bosnang. Genoeg dingen dat ik een hekel aan jullie heb. Para mim é rabia riba Deus também. Ook een hekel te krijgen aan God. Suficiente copa me estar bij missa. Genoeg Aí dingen, você om, na papiamento. genoeg dingen om niet meer naar de kerk te Tu gaan. reconhece que a mim também missa massa. Al deze dingen, ik ga niet meer naar de kerk. A mim também oração. Ik kom niet meer naar de gebedsdienst. Isso é só de mim, pior. Die ene van 6 uur 's ochtends nog erger. Tu sim man pastor que também com oração, oração, Elke oração. week blijft de pastor hetzelfde herhalen. Wel, Kom me naar não tem gebed. nem já domingo mas Maar ik tampouco. kom zondag ook niet meer Pelaga dan. kens. Ora Deus bad in jardim de Eden. Toen Quem ela chama? God naar beneden kwam in het hof van Eden, wie had hij geroepen? É de Adam. Hij zei, Adam. Adam assim aqui. Adam deed zo. E Deus digo neten, que passa aqui? God zei, luister wat is er hier Que gebeurd. Adam di?
Wat zei Adam? E mue kubanami. Die Tabo vrouw dunami. die je me gegeven hebt. Untami falta. Abo adunami e mue. Het is niet mijn schuld. U hebt mij die Mi vrouw pedi gegeven. bumue. Ik heb u geen vrouw Mi tata gegeven. mongu cabrito ku pushi ku kacho. Ik was maar goed met die... Babi sami unta die pompa hond, mi die tamiso. hond. U hebt gezegd, het is niet goed dat ik alleen ben. Wat trouw mue pa mi? Je hebt een vrouw voor mij Ma keda geschapen. contento. Ik was blij, Maar je mabu ja. danki. Ik heb u bedankt. Maar wa kenga nek me wo. Maar kijk wie me de nek heeft omgedraaid. Wat is dat Begrijpen jullie het? Orla puntra Eva. Toen hij het aan Eva vroeg. Ora bakere ku Eva sita bij bisa. Tami falta. En toen hij had gedacht dat Eva zou zeggen, ja, het is Ki wel Eva mijn bisa? schuld. Wat zei Eva? Unte, ta untami. Assim wega kumisa. Zo begon het spelletje. Ben Que ik. mendi hende nunca. Dus de mens nooit, Pabo compreende fe kumisamento. zodat je het begrijpt vanaf het begin af Pese aan. mabisabo ta kenta tata die koki. Daarom zei ik je, wie is de vader van Kenta al deze tata dingen? die excusa. Wie is de vader van de excuses? Satanas mes. Satan hemzelf. Paso na kumisamento ela ganha nang. Want bij het begin had hij ze gelogen. Anto maneke ela ganha nang adrenta excusa. En op het moment dat hij tegen ze had gelogen, kwam excuses Que binnen. me hende kuta excuser tu bia non por, non kiko. Mensen die zich Cai altijd- directamente Die zich altijd excuseren, die niet kunnen, dit niet kunnen of dat niet kunnen, o de reino di Satanas. vallen direct onder het koninkrijk van Satan. Dat is net als in de Bijbel. Staat het niet zo geschreven in de Bijbel? Pari ata wa mi cara serio. zijn Untami pa- te palabra. Don't kill the messenger. Het zijn een paar mensen die me De serieus palabra. dood de boodschapper niet. Dice mama di bote palabra. Zeg tegen degene die naast je zit, het is het woord. En Juan 8 versículo 44 botale se. Johannes 8, vers 44, dan Kita lees je het. bisinang. Wat zegt het daar? Kita bisinang. Wat zegt het daar? Boso tadi boso tata e diabel. I boso quer hasi e deseo nan di boso tata. E taba tong matador foi princípio. E nota para den e verdade. Pa sobra nota in verdade den je. Que hora que papia? Elke keer als hij spreekt. Mentira eta papia for di su mes naturaleza. Pa sobra eta ganhador e tata di mentira. Vale sele? Hebt u het gelezen? Marquele den bo Bijbel. Markeer het in uw Bijbel. Cada vez que você pensa de ganha, Elke keer als je denkt aan liegen. of pensa de bisun coco tá parse com nota bicinha de verdade, Of eraan denkt om iets te spreken die niet Cada samengaat vez. met de waarheid. Elke keer. cada vez Elke keer. cubo que bisa boiu, Als je tegen je kind wil zeggen. ora maneira gemeente bate na porta. Als die man van de gemeente aan de deur O klopt. bisa boiu, En je tegen zeg tegen de meneer dat mama er niet is. Bisa, meneer, kom mama nou thee. Die na ik met de resa. Een van deze O dagen. boiu lo Ik sal bid in de porta. dat je O kind bisa bij de mama deur heeft staat. gezegd. Mama Bisa. Sim. Orgulho. Trots. Orgulho tá cortado a for de Deus sua presença. Trots snijdt je af van de tegenwoordigheid van God. Orgulho é uma coisa terrível. Trots is iets dat Nós estamos verschrikkelijk falando is. de 3 pontos We hebben het over 3 que punten vamos estar preparar. waar je op voorbereid moet 3 zijn. pontos que nós trobamos de estar preparar. 3 punten die je verhinderen om voorbereid E te zijn. prometa, Het eerste ora is, botuendo que tem excuus. als iemand die altijd excuses E de heeft. dosta, De tweede is, ora botuende que tem orgulho. Wende orgulhoso, iemand die trots of tá guardo hoogmoedig is, cortar fe Deus sua presença. die wordt afgesneden van Gods tegenwoordigheid. Wende orgulhoso, nunca tá someter. Iemand die Nunca trots is, eta aceitar. die onderwerpt zich niet, die accepteert de dingen niet. Nunca é nota ba cabeça. Die buigt zijn hoofd niet. É por baixo cabeça, sim, Die buigt zijn hoofd wel, pero nosso coração. maar zijn hart niet. Você como nem que me Begrijp je wat ik bedoel? É por baixo cabeça. Die kan zijn hoofd É buigen, quase algo de para fora. die kan iets van buitenaf Pero de doen. para dentro é nota barra. Maar van binnen buigt hij zich Seu niet. coração tá que da hincha. Zijn hart blijft hoogmoedig. Sempre o orgulhoso que guarda alçar. Iemand die hoogmoedig is, die wil altijd vereerd worden. Sempre que o papel bom de je. Die wil altijd dat je goed over de Que spreekt. o me dilante. Die wil dat je hem naar voren Se roept. com boro mangeta. Zeg hem hoe goed hij Com bom is. trador eta. Hoe goede werker die E is. eta orgulhoso pessoa. É que não tem suficiente nunca. Sempre é que mais. Die is trots omdat hij nooit voldoende erkenning heeft. Die wil meer. Sempre com esse papel. Altijd wanneer hij begint te spreken, Eta papel over die ami. die heeft het over mij. Ami aqui, no? Ami tu ende, no? Ik ben niemand. Ami, no?
Ik ben iemand. Eta kumisa ku ami, Die begint met ik. eta kaba ku ami. En die eindigt ook met ik. Bobo se kiko ku boke, Je kan wat je wil zeggen. eta kumisa ku ami, Die eta begint kaba met ku ik ami. en eindigt met ik. Tu costa dai rondi, Alles Amen. draait om ik. ami tahanya, Ik vind kumi merece. dat ik het verdien. Ami tahanya, Ik vind ami. ikke. Bon kono swenda sini, Ken je niet iemand die zo is? quizás ta bomes. Misschien ben jij het zelf. Nunca enta acepta ajudança. Die aanvaardt nooit hulp. E pot trapa outro mês, basta e logra Die kan su meta. over mensen heen stappen als hij maar zijn doel Wende bereikt. orgulhoso. Iemand die trots is. En tem une escubo, Die maakt niks uit. e tem ambição, Die heeft ambitie. e que logra, Die wil dingen e bereiken. que conquistar Die wil veroveren ten costa de quem que tá rondou de mim. ten koste van wie dan ook om mij heen. Maar in 1 Juan capítulo 2 versículo 16. Laten we naar 1 Johannes 2:16 gaan. Para sobre tudo lo que tem no mundo, é desejo de carne e é desejo de ovo, é orgulho de vida, não está bem de tata, sino de mundo. Orgulho não está bem de tata, pero está bem de mundo. Hoogmoed komt niet van de Vader, maar van de wereld. Orgulho apone que Lucifer a wordo pentar a fofechelo. Hoogmoed had veroorzaakt dat Lucifer vanuit de hemel werd gegooid naar Paso beneden. orgulho talaga buhal sa bomes riba Dios. Want trots, hoogmoed laat je jezelf vereren boven God. Cada vez que você juzga outro gente, Elke keer als je iemand oordeelt, você que base, weet je wat je gedaan hebt? ba pone bomes riba stoel, ta quem ta juzga? Je hebt jezelf geplaatst op de Quem ta stoel. juzga? Wie oordeelt? Ora abo kumisa juzga a mim, Dus als jij mij begint te of oordelen, ora a mim juzga abo, of als ik jou oordeel, que me tá haciendo? wat doe ik dan? Me tá ponendo mi mes riba stoel de Dios. Ik plaats mezelf op de stoel van God. A mim tá decidindo a alabanza que você vai entrar tá bom. Ik beslis, nou die lofprijs die je hebt E geofferd, maneira is que niet você na Dios glória tá bom. de manier waarop je God hebt geëerd is niet goed. E maneira que você na testemunho tá bom. De manier waarop je die getuigenis hebt gegeven is niet A goed. mim vira Dios. Ik ben God geworden. Tá me tá juzga que tá bom, que tá malo. Oordeel wat goed of slecht is. Você não compreende que me men? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Cada vez que você goende, Elke keer als je iemand bota oordeelt, pone bom mestre stoel de Dios. dan plaats je jezelf op de stoel van God. Então ele botar problema com o dono de stoel. En dan krijg je problemen met de eigenaar van die stoel. Orgulho porta de diferente aspecto. Hoogmoed heeft verschillende aspecten. E porta de wowo. Het kan in je zicht zijn. A mim também está começar de wowo. Ik zeg het begint in je zicht E também acaba de coração. en het eindigt in je hart. Van in Salmo 1 versículo 5. Laten we naar Psalm 101 vers 5 gaan. Estabelece um par escritura. We gaan een paar versen lezen. Salmo 101 versículo 5 da bisa. Es un que ta calumniar su prójimo na secreto e se lo me destruir. E lo me não suportar nenhum gente que tem uma mirada altanero e um coração arrogante. Kita altanero, hoogmoed, orgulho. Salmo 101 versículo 5. Um gente que tem uma mirada altanero, tem uma Iemand die vista hoogmoedig is. que me eta dembo mirada. Dus het is in je zicht. Mes coisas que tem uma mirada de fé, una mirada de fé es la que puede salvar al pecador. Hoe kon je zeggen Een tegen? zicht van geloof is diegene die een Una mirada de orgullo, una mirada de orgullo hoogmoedig es la que gezicht puede mandarte, enviarte al infierno. is degene wat je naar de hel kan sturen. Pastor, mas se você tem mirada de orgulho, Want als je kijkt met hoogmoed, ela bisa, tem que bisa, binota suportar gente que tem mirada altanero Het e zegt um coração arrogante. wie stiekem kwaad spreekt over zijn kennis, die wil ik vernietigen. Wie hoogmoedig en trots is, kan ik niet verdragen. Me não posso suportar. Ik kan hem niet verdragen. Orgulho não pode parar em presença de Deus. Hoogmoed kan niet in de tegenwoordigheid van God staan. A mim tá aconselhava. Ik adviseer je, Se você tem problema de orgulho, als jij trots bent, die probleem van trots hebt. a mim tá tem orgulho. Ik had last van trots. Você me pode explicar? Daarom kan ik je uitleggen. Me tá tem orgulho como tá assim mais tanto que eu né? Ik had niet het probleem dat ik me groter voelde dan Pero anderen. me tem orgulho no sentido que ora não corrigir me, Ik had hoogmoed in de zin dat als ze me me corrigeerden, tá aceitar coi.
Ik accepteerde dat Ken niet. bota. Wie ben je? Mida tumabo na malu. Ik neem het je kwalijk, Mida nam het je kwalijk. Mida tuma unsi man sin papia kubo. En dan bleef ik een week lang niet met je praten. Mimirabo aya mita bay jaya. Als ik je daar zie, dan ga ik die kant Minta op. kumindabo. Ik groet je niet. Nu wende kita wasi kone. Niemand hierin heeft dat ooit Ami gedaan. siasye. Ik heb het wel gedaan. Aqui dentro nós não tinha problema, toch? Hier hebben we dat probleem niet, of niet? Se wende corrigibo, no? Als iemand je corrigeert. Uno da pessoa está estimado. 1 is omdat hij van je houdt. Hebreu na capítulo 10. Hebreeën hoofdstuk 10. Eta bisa Senhor ta corrigir esnan que ta estima. De Heer corrigeert of vermaant degene die hij lief heeft. Que me ora boca sa corrigibo. Dus wanneer je man of je vrouw je Se corrigeert. hasta radicmir, bo yupo corrigibo. Zelfs je kind kan je Bo corrigeren. yupo bisa o papa, ba bisa yung bota bintalora, bombing. Tung correction. Je kind kan zeggen, pa, je hebt gezegd No dat je op die bise. en die tijd komt, maar je bent niet Mandi gekomen. na di bisa. Zeg niet tegen het kind, je hebt me niks te zeggen. Mucha bota. Je bent een kind. Paso Dios ta usa mucha. Want de Heer gebruikt dat kind. Paso mucha ta mas puro kunos. Want het kind is purer dan Ante ons. mucha ta papia palavra de Dios kubo. En het kind spreekt woorden van de Heer tot jou. Anto den hopi caso extremo. En in veel extreme gevallen Dios pusas un burrico paso bonta tende di gente kan de mas. Heer zelfs een ezel gebruiken omdat je niet luistert naar de mensen meer. Banen Ezequiel 28 versículo 2. Ezekiel 28 vers 2. Yudi gente, bisa e prens di tiro, assim o Senhor Dios ta bisa. Passou para o coração ta halsa ibo abisa amita Dios, mita sinta riba e asiento di Dios nang den coração di e lamang nang mata gente bota e no Dios, aunque que bota pensa que bota mesa bico Dios. Mira, bota massa bico Daniel. No tem secretos com dipabo. Antes de seguir vai bom, papo de tudo é costa que pero ela bisa que uma denso kiko, denso cura som. Que me é homem que quer denso coração que toma sabigo Deus. Dus deze man dacht in zijn hart dat hij nog wijzer was. Ela dan God. halsa su mes denso Hij coração. had zichzelf verhoogd in zijn hart. Bopo halsa bo mes dembo coração. Je kunt jezelf verhogen in je hart. Bopo halsa bo mes door die e vista altanero. Je kunt jezelf verhogen door Bopo trots halsa bo te mes zijn. door die bo boca. Je kunt jezelf verhogen 1 door Samuel je mond. 2 versículo 3. 1 Samuel 2, 3. No gaba mas com tanto orgulho. No laga arrogância sale for de boca. Para sobre o Senhor tá Deus de conhecimento. E cerca de ação não tá wardo pisar. Que men promê, Dus daarvoor Romano Ries, bowo, eerst je ogen. da Bible coração, Het zakt in je hart. então era de coração, En wanneer het in jouw automaticamente hart- botar, En botar automatisch, bromê. dan komt het uit je mond. Você tá compreendendo que me Begrijpen jullie wat ik bedoel? Nós não tem nada de broma. Er is niks waar we over hoeven Na op te Deus por scheppen. glória. Aan God Na alle Deus eer. por honra. Aan God alle eer. Nós temos o privilégio Wij hebben de que voorrecht Deus escolhe nós. dat God ons heeft Que nós temos uitgekozen. mag de servir Dat Deus. wij God mogen dienen. Então pensei, nós estamos com respeito, En daarom doen we het met com eerbied. seriedade. Então, depois de wow, Na de oog trabalha coração, gaat het in het hart. e tabira bo papia, En dan wordt het je e spreken. tabira bo hasi, Het wordt je gedrag. e tabira bo caída, visa caída. Daarna je val. Provérbio 16, 18. Spreuken 16:8. Depois de coração, eta papier, ora cabe papier, eta vira sua caída, eta vira sua ação e sua ação está seu final. Assim na Lucifer assim. Zo heeft Lucifer het gedaan. Spreuken hoofdstuk 16 vers 18. Orgulho também promete destruição e espírito arrogante promete Kiko? Voor de wat? Trots komt voor de vernietiging en hoogmoed voor de val.